De demonstratie in het roemruchte Maracana-stadion zag er een beetje koddig uit. Een volwassen man gooit keer op keer bloedserieus een bal in het doel en kijkt vervolgens op zijn horloge. Maar het systeem werkt. En dat is nodig ook. There's no doubt it's a huge step for football's biggest competition and one that's long overdue. Voor de Britten is het te laat en natuurlijk had de scheidsrechter dit doelpunt moeten zien. Maar de FIFA was pas helemaal overtuigd na dit incident. Zelfde toernooi, WK 2010, Italië. En dan gaat hij erin. Hij zat erin. Zit hij erin? Hij zit er niet in. Situaties als deze zijn vanuit het gezichtspunt van een scheidsrechter onmogelijk te beoordelen. Hulp is dus geboden en hulp komt van doellijntechnologie. Er zijn meerdere systemen op de markt, zoals een magnetisch veld tussen de palen, chip in de bal. FIFA koos voor dit Duitse systeem Goal Control met 14 HD-camera's in het stadion, 7 per doel, hoog gemonteerd bovenin het stadion. Die registreren of de bal de doellijn volledig passeert en geven dat signaal dan binnen een seconde door aan het horloge van de scheidsrechter. De hoge baas van Goal Control doet trots zijn verhaal voor de camera's. The system will work perfect and proper. Can you tell me something about the margin? What's the margin on an error? Margin on error? It's not known. Ook voor de Duitsers komt het systeem te laat. Hoe was de finale van 1966 afgelopen met deze technologie? Engeland scoorde in de verlenging 3-2. De discussie duurde bijna 50 jaar. Nu is er duidelijkheid binnen 1 seconde. Het systeem is uitgebreid getest en blijkt feilloos te werken. Zeer snel en zeer precies, nauwkeurig tot op 5 mm. The tolerance which is allowed by FIFA is about plus minus 15 mm. Therefore we are less under this section. And the company is German, huh? Yes, made in Germany. Gründlichkeit. Yes.